Geef, wat zeg je? Leren lopen, leren praten. Leren lopen, leren praten. Precies. Dat ga je proberen. Maar dat is niet zo makkelijk. En dan kom ik weer hierop. Je kunt het niet alleen. Om te leren lopen, moest ik met een rollator gaan lopen. Je weet al, hè, dat doen je opa en oma misschien ook wel. Nou, dat past niet helemaal bij mij. Ik was 22, dus ik denk van ja, jongens, zoveel later, hè. Wacht er alsjeblieft nog een keer 50 jaar mee, dan vind ik het prima. Maar nu al, dat is het niet. In de maanden die dus volgden op het... Op mijn operatie en met een gebeurtenis, ja, toen kon ik, ja, ik kon merken dat ik dingen niet meer kon. Ik zat bij een arts en die zegt, goh joh, ik vind dat je een beetje traag bent in reacties. Ik zei, traag in mijn reacties? Ik geloof er niks van. Hij zei, nou weet je, je moet even iets voor mij doen. Ik zei, is goed, wat dan? Hij zegt, nou, tel eventjes terug van 100 naar 0 in stapjes van 7. Oké. Ja, dus dat is 193, 87, 79, 72, 65, 58, 51, 44, etc. Ja, 100 min 7 elke keer. Maar ik zat daar en hij vroeg het mij. En na ongeveer anderhalf minuut zei ik, 100 min 7, ja, dat is 94. Hij zei, dat is niet waar. Ik zei, jawel. Nee, jawel. Nee, hij zegt, dat is 93. En dan ga je bij jezelf te raden en denk je, want hij heeft gewoon gelijk. Jee. En dus op zo'n manier kom je er dan achter dat je iets wat je heel erg goed kon, dat je het in één keer niet meer kon. Iets later zei hij tegen mij, joh, steek je handen even voor je uit en ga even piano spelen. Nou, nu speelde ik eerst wel piano, maar ik zat echt van, ik weet niet hoe dat moet. Ik weet het gewoon niet meer. Hij zei, beweeg eens even snel met je vingers. Ja, dat kan wel. En speel nu eens piano. En toen zat ik daar. Ja, ik weet het gewoon niet. Ik kon geen piano meer spelen. Ik ben thuis achter een piano gaan zitten. En ik kon geen enkele maat meer spelen. Ik kon niet eens twee of drie achtereenvolgende noten op de fatsoenlijke manier gaan spelen. Van liedjes die ik eerst met mijn ogen dicht prima kon spelen. En dan ga je dus wel weer gewoon proberen te rekenen. En proberen te lopen. Nou, en met dat lopen heb je dus een rollator te pakken. Dit is een vriend van mij. En hij zag dit allemaal gebeuren. En hij heeft uiteindelijk zijn baan opgezegd. Om 4 maanden lang elke dag met mij te kunnen lopen. Op 6 dagen na, ik heb ze geteld. Maar goed, van de 4 maanden. Ja. Ik verwijt het hem totaal niet natuurlijk. Maar het is geweldig dat je een vriend hebt die zegt, weet je, jij zit er echt, ja, jij zit er zo naar de situatie. Dat vind ik zo vervelend, ik ga je helpen en ik zet mijn eigen baan op. Dat is nogal wat. Dat iemand gewoon dat voor je doet. En dan denk ik weer bij mezelf, ja, we are the lucky few. We hebben zoveel mazzel, dat we ook mensen om ons heen hebben die ons kunnen steunen. Ja. Soms wordt wel eens gezegd, en je moet out of the box denken. En natuurlijk als je het hebt over 6 muren, wat ik net ook al vertelde, om je dat voor te stellen, omdat er 6 lessen aan vastzitten. Ja, dat is eigenlijk een beetje een dooddoener ondertussen, out of the box denken. Ik denk dat je beter out of the ball kunt denken. En dan kun je veel meer kant op, dat is 1. En je kunt ook een keer elkaar de bal toespelen. Ik denk dat dat dan veel beter is. Ja, think out of the ball in plaats van out of the box. Maar hij pakt dus wel die bal op voor mij. Hij, ik wijs nu naar het scherm dat ik hier zelf heb. De jongen daar, Ivo, die pakt dus wel de bal op. En die zei, ja, ik ga gewoon met jou oefenen. En ik ga gewoon met jou trainen. En dus... 4 maanden lang heeft hij dus 1,5 uur per dag minstens aan mij besteed. En dan denk je, ja, dit is iets. Ik kan het, ik moet heel veel dingen zelf realiseren, maar zonder anderen lukt het me nooit. Als ik toen ging kijken naar hoe ver ik nog zou moeten, hè, hoe ver moet ik nou eigenlijk nog om weer te kunnen rekenen? Nou, ik had 1 jaar lang wiskunde geoefend. Ik, zeg maar, na 1,5 jaar ging ik terug naar mijn universiteit, omdat ik per se iets wilde doen. En toen ben ik 2 wiskundevakken gaan nemen. Ja, weet je, als je met het moeilijkste begint en het lukt, dan is de rest een eitje. Maar het lukte niet helemaal, dus mijn eerste periode daar, dat ik wiskunde deed, 2 wiskundevakken, haalde ik een 2 en een 3. Nou, dat is nog altijd geen voldoende, dat wist ik al wel. En de periode daarna deed ik diezelfde vakken en ik haalde toen een 3 en een 4. Nou, ik had toen zoveel geleerd dat ik dacht, ja... Dat was een 50% en een 33% verbetering. Nou,
Ja, dat kunnen maar weinig mensen zeggen, dat ze een vak met 50% verbeteren. En in de meeste van de gevallen zit je dan al aardig dicht tegen het 10. Dus eigenlijk kun je heel erg tevreden zijn. Dus zo ga je natuurlijk verder en verder en verder. En het is goed om dan met elk klein stukje, elk kleine voortgang die je hebt gehaald, om daar tevreden mee te zijn. Want het is niet zomaar mogelijk dat je ineens gaat kijken, ik moet ook zo ver en ik wil het nu meteen gedaan hebben. Want als je dat gaat doen, dan kan het heel erg demotiverend zijn. Maar tegelijkertijd, kijk eens een keer achterom en zie nou eens hoe groot de weg is die je al hebt afgelegd. En ondertussen weet ik dat ik al een hele grote weg heb afgelegd van de situatie waarbij ik een soort van luxe groente was, zeg maar, die een beetje op bed lag en niet zo heel veel kon doen, tot waar ik nu sta. En ondertussen inderdaad gaat het goed met mijzelf en met het bedrijf. Maar het is goed dus om je te realiseren waar je vandaan bent gekomen. En tegelijkertijd moet je natuurlijk niet gaan leunen op het verleden, dat je kan zeggen van nou, ik heb het toen ooit gedaan. Mijn presentatie van 6 jaar geleden die rechtvaardigde dat ik nu hier op deze plek zit. Nou nee, zo werkt het niet. Je moet natuurlijk wel steeds bezig blijven om dingen te realiseren. Maar kijk nou gewoon naar wat je al hebt gedaan. Naar de weg die je hebt afgelegd. Houd stip op de horizon. Maar denk alsjeblieft niet elke keer aan hoeveel je nog wel moet gaan doen. Want dan raak je ontzettend gedemotiveerd. Als je naar achteren kijkt, dan zie je ook dat je heel veel hebt meegemaakt. Je hebt heel veel ervaren. En als je nou realiseert dat je al zoveel hebt ervaren en zoveel hebt gedaan, dan geeft dat je heel erg veel vertrouwen. Want je kunt het wel. Jij kunt het en jij kunt het. En jij ook. Ik ook. Maar als ik het kan, als ik dit heb meegemaakt en ik kan dit, waarom zouden jullie het niet kunnen? Kom op, hé. Als je er echt voor wil gaan, dan gaat het toch ook gewoon gebeuren. Dan moeten er andere dingen wijken om jouw doel te bereiken. En dat kan. Dat kun je jezelf laten gebeuren. Nogmaals, wel met anderen. Om alleen maar te gaan kijken naar het verleden en de toekomst, dat werkt niet. Maar je mag tevreden zijn met waar je nu bent. We hadden het gisteren even over in het kantoortje met Jan en Ilse. En toen ging het over tevredenheid en over verlangen. En zeiden we wel, nou ja, eigenlijk is tevredenheid verlangen naar hetgeen wat je al hebt. En dat vond ik heel erg mooi. En als je verlangt naar hetgeen wat je al hebt, dan ben je tevreden op dit moment. En dat betekent niet dat je hier natuurlijk altijd tevreden mee zult blijven. Maar voor nu is het goed. En ik hoop dat je tevreden bent met de plek waar je nu bent. En niet per se fysiek, ook al is die hartstikke leuk. Maar dat je tevreden bent met waar je nu staat in je leven. En met wat je al aan het bereiken bent. Maar je hebt nog altijd die beloofde land gedacht. Die stip op de horizon waar je ooit naartoe zou willen. En hoe kun je daar naartoe komen dan? Nou, het is tijd voor verandering. Er is een klok met een dingetje change. Het is tijd voor verandering. Dat merk je natuurlijk binnen Nudge, het duurzame denken. En dat we daar op die manier ook zaken willen doen. En ons leven willen inrichten. Maar het is ook altijd tijd voor jezelf om te veranderen. De wereld staat niet stil. De omgeving die verandert altijd. En je moet dus altijd blijven leren. Om er ook zeker van te kunnen zijn dat je je weer op de goede manier kunt aanpassen aan de nieuwe situatie. Want als je namelijk je wilt blijven aanpassen, dan kom je ook nog eens ergens. Als jij je wilt aanpassen aan de nieuwe situatie, kun je dingen gaan bereiken. Om je aan te kunnen passen, is het nodig om natuurlijk te leren. En als je weer terugkomt op het leren, heb je het dus eigenlijk over de verandering. Je verandert jezelf doordat je steeds weer nieuwe dingen aan het leren bent. En dus als je nou eens gewoon allemaal hartstikke hard bezig blijven met nieuwe dingen te leren, in plaats van tevreden te zijn met waar je nu bent en dan ook om dan ook zo te blijven in de toekomst, dan denk ik dat je dus een soort education permanente educatie,
En dat je daar mee bezig moet blijven. Ik heb het zelf ook proberen te laten zien. Ik wil de wereld beter begrijpen. En ik merkte dat ik de wereld niet beter kon begrijpen als ik alleen maar industrial engineering, technische bedrijfskunde, deed. Met alleen maar technische bedrijfskunde kan ik heel erg goed bijvoorbeeld een proces gaan optimaliseren voor een stakeholder, voor een shareholder. Ja, want uiteindelijk werk je voor de shareholder van een bedrijf. Maar toen dacht ik van ja, er zijn zoveel mensen die hebben helemaal geen shares. En daar wil ik iets voor gaan doen. Dus toen zei ik, ja, ik ga dus geopolitiek doen, omdat ik daar denk te leren snappen hoe de wereld verder in elkaar zit. En dan krijg je het globale plaatje te pakken van hoe de wereld werkt. En welke krachten er nog meer spelen, behalve alleen maar de bedrijven en de businesskanten. En tegelijkertijd loop je dan meteen tegen problemen aan. Van jongens, we hebben een eindige aarde. We hebben een groeiende bevolking, die hebben leefruimte nodig, eten nodig en grondstoffen. Maar ja, die zijn eindig. Dus je hebt meer mensen en je moet het gaan doen met dezelfde hoeveelheid, dus je moet meer gaan delen. Ja, dat zal nu een slimmerik zeggen. En we hebben bijvoorbeeld ook ik ben eventjes de naam kwijt, van Donala Meadows, Club of Rome, Limits to Growth, ben het weer. Limits to Growth is een boek dat ik geschreven om aan te geven met hoeveel mensen we maar op de wereld zouden kunnen zijn. En slimmerik gaat nu zeggen, ja, die had dat fout. Want we zijn met veel meer mensen en we kunnen nog steeds gewoon prima verder leven. En dat klopt ook. Want we hebben heel veel technologische ontwikkelingen en vooruitgang. En die maken het mogelijk om weer op een betere manier voor onszelf te zorgen. Dus had ik iets, nou, dan wil ik ook maar eens wat meer gaan leren van die techniek. Ik ben dus naar Singularity University gegaan om meer te leren van wat er nou technisch mogelijk is en waar de trends naartoe gaan. En tegelijkertijd, als je het gaat hebben over bijvoorbeeld DNA-printen, het maken van nieuw leven, ja, dan zijn er een heel aantal mensen die zeggen, ja, wacht eventjes, dat is heel erg gevaarlijk en dat klopt. En een aantal andere tegenwerpingen zijn bijvoorbeeld van religieuze aard. Nou, daar wil je ook meer van weten, dus ben ik theologie gaan doen. Om te leren hoe de wereld verder in elkaar zit. En dat is mijn eigen education permanent, zou je kunnen zeggen. Dus constante ontwikkeling.